Dit is de vijfde minuut van de wedstrijd. De voorzet van Lieke Huls zet een schitterende tip in van Frederike Matla. Bezorgt Den Bosch al na vijf minuten een 1-0 voorsprong. Goeie goal van Frederike Matla. De voorzet is op maat van Lieke Hulsen. En het is al de negende treffer van Matla dit seizoen. Dit is Raoul Ere, de coach van Den Bosch. Die ziet dat zijn ploeg dus een hele vroege voorsprong heeft. Den Bosch heeft nog wat goed te maken van die nederlaag dus op 9 september. Toen ze in eigen huis met 1-0 verslagen werden door ditzelfde oranje-rood. Laura Nuninck goed op dreef tegen Den Bosch. En hier... Foutje van Sanne Kolen wordt goed doorzien door Josine Koning. En zo blijft het 1-0 voor Den Bosch. Maar hier een ongelukkig moment. Want er wordt shoot gemaakt op de kop van de cirkel door Den Bosch. Dus een strafcorner voor Oranje-Rood. Variant op Ribacha gaat via de uitlopende Margot van Geffen omhoog. Dus weer een nieuwe strafcorner voor Oranje-Rood. Dit is de Poolse Ribacha. Oranje-Rood mist de Argentijnse Granato, want die is al in China voor de Champions Trophy. Het toernooi dat zaterdag begint. Hier Valérie Maggi met een schitterende push in de kruising. Josine Koning kansloos. En zo is het 1-1 in het tweede kwart na deze voortreffelijke push van Valérie Maggi. Ook haar negende treffer van het seizoen. En zo is het 1-1 in het tweede kwart. Hier Scheerling met een actie, maar wordt uitstekend verdedigd daar door Pien Sanders. Maar die levert weer de bal in bij Freke Moes. Maar haar backhand gaat net naast het doel van Josine Koning. Goeie actie van Freke Moes. En daar moet Josine Koning even handelend optreden. De ruststand in het regenachtige Eindhoven is 1-1. Dit zijn beelden uit de tweede helft. Paas van Matlaas prima op Joosje Burg. Die heeft de 2-1 op een stik. Maar raakt die bal helemaal verkeerd en gaat over het doel van Van Duivenbode. Maar wat een kans voor deze Joosje Burg op de 2-1. Den Bosch dat nog steeds Liedewij Welte en Marloes Ketels moet missen. Maar die spelers zijn er na de winterstop weer bij. Dit is Margot van Geffen. Een van de internationals die morgen op het vliegtuig stapt naar China. Forceert hier een strafcorner. Heel onhandig verdedigd door Valérie Maggi. Makkelijk gekregen door Van Geffen die de bal op de voeten speelt van Maggi. Zo krijgt Den Bosch een strafcorner. Het is hier een van de Assen met de push. En de redding van Van Duivenbode is prima. Met de handschoen. Nog een keer deze strafcorner in de herhaling. Het zicht wordt een beetje belemmerd door de uitlopende post. Maar goede reactie van Van Duivenbode. Hier een kans voor Van Geffen. Maar die speelt de bal tegen de vallende Lieke Hulsen op. Heel Den Bosch wil een strafbal. Want die vinden niet dat Hulsen die bal heeft geraakt. Maar een verdediger van Oranje-Rood die daar ook op de grond ligt. Het is moeilijk te zien, maar de scheidsrechters besluiten om geen strafbal te geven. Maar uitslaan voor Oranje-Rood. Oranje-Rood dan met Laura Nuninck. Op het einde van het derde kwart. Die begint aan een solo. Komt in de cirkel. Goede actie van Nuninck. Maar de bal wordt daar gered door Van Assem op de doellijn. En ook door Josine Koning. En uiteindelijk is het de vallende Van Assem die bal weg kan werken. Maar wat een kans voor deze Laura Nuninck. Goed gered door Van Assem. En ook in tweede instantie Koning. En dan wegwerken door Van Assem. En zo blijft het 1-1 in deze topper. Hier nog een foutje en een kansje voor Frederike Matla. Die daar ongelukkig uitglijdt. Ze willen een strafcorner, want ze denkt dat Ribach een overtreding gemaakt heeft. Maar uit herhaling blijkt dat Matla gewoon uitglijdt op het kletsnatte veld. Dus terecht geen strafcorner gegeven voor deze actie van Matla. Uiteindelijk eindigt de topper tussen Oranje-Rood en Den Bosch in een 1-1 gelijkspel. En daar is Oranje-Rood zelf wel tevreden mee. SCAC mist Delfina Merino, de Argentijnse. Zij is al in China voor de Champions Trophy. Dit is de derde minuut van de wedstrijd. Het is Kira Fortuyn met een prima actie over de achterlijn. Bal komt weer terecht bij Fortuyn en die tikt de bal voor de stick van Ginella Zerbo. En zo'n kans moet je de topscorer van de hoofdklasse niet geven. En zij scoort na drie minuten al de 1-0 voor SCAC. Haar 16e treffer van dit seizoen. Scoorde 13 veldgoals, 2 strafballen en een strafcorner. Ginella Zerbo. Dan Kampong hier met een strafcorner. Want Lisa Gerritsen, overgekomen van Laren, wordt op de stik geslagen. Dus een terechte strafcorner voor Kampong. En dat allemaal in het tweede kwart.
Een Italiaanse Tiddy schiet de bal in. Maar gaat via de voeten van Margo Zuidhof op de voeten van Kaya van Maasakker. Heel Kampo wil een strafbal. Maar uiteindelijk wordt het terecht een vrije slag voor SCAC. Eerst kwam die bal op de voeten bij Zuidhof. Dit is Xander Waard met een goede actie. Julie Brinkman op Cinella Zerbo. Bal komt terug bij Zerbo. Die wordt dan op de stik geslagen. En krijgt ook een duw van René van Laarhoven. Dus een strafcorner voor SCAC. De eerste. En op dat moment staat Kaya van Maasakker niet in het veld. Dus wordt er een variant gespeeld. Terug op aangever Laurien Leuring. Die moet scoren, maar die mist die bal volkomen. Goede redding van Alexandra Heerbaard in het doel van Kampong. Zo blijft het 1-0. Dit is Santi Vrijksa, de coach van Kampong. De ruststand in Bilthoven is 1-0. En dit zijn beelden uit het derde kwart. SCAC, de nummer 4 van de ranglijst, op zoek naar meer treffers. Hier komt er misschien één. Inzet van Dirks van Heuvel. Cinella Zerbo, maar goede redding van Heerbaard. Dit is Malou Phoenix met een paasje op Gigi Oliva. En dan een heel onhandige overtreding van Carlien Dirksen van Heuvel. Glijdt die bal met de knieën weg van de kop van de cirkel. Opzettelijke overtreding binnen de 23 meterlijn. Dus een strafcorner voor Kampong. En een gele kaart voor Carlien Dirksen van Heuvel. Die moet er 5 minuten uit. Kampong krijgt dus 3 strafcorners in die slotfase. Dit is de tweede strafcorner. René van Laarhoven pusht de bal via een stichtse voet naast. Dus weer een nieuwe strafcorner voor Kampong. Dat allemaal op slag van het einde van het derde kwart. Wordt een variant gespeeld. De bal terug op Lisa Gerritsen. Die moet scoren. Maar een goede reactie van Maddie Hinch in het doel van SCAC voorkomt de gelijkmaker. Dit is Lisa Gerritsen. Zo blijft het 1-0. En dit is het beeld naar het vierde kwart. Kira Fortuyn met een goede actie. Wordt op de stik geslagen in de cirkel door Gigi Oliva. En scheidsrechter Van Gastel geeft een strafbal. Hij vindt dat er 2 keer op de stik geslagen is van Kira Fortuyn tijdens een doelpoging. Dus een strafbal. Kaya van Maasakker, ogen nog met Heerbaard. Scoort heel makkelijk de 2-0. Goeie goal van Maasakker, haar 6e van dit seizoen. 2 minuten later, weer Kira Fortuyn. En weer Oliva, die daar een overtreding begaat binnen de 23 meterlijn op Fortuyn. Dus een gele kaart voor Oliva en een strafcorner voor SCAC. Van Maasakker op de kop van de cirkel. Die zorgt voor de 3-0 met deze push. Ongelukkige momenten dus voor Gigi Oliva, de Spaanse international. Eerst veroorzaakt ze de strafbal en daarna de strafcorner waar er 2 keer gescoord wordt. Hier zit Oliva haar zonde te overdenken. SCAC gaat door na die 3-0. Dit is Gina Lazerbo. Op Laurien Leuring. Die heeft een prima voorzet in huis. En het is Fortuyn, Kira Fortuyn, de uitblinkster van de tweede helft, die de 4-0 scoort. Schitterende aanval van Stichtse. En uitstekend afgerond door Fortuyn. Dan in de slotfase mag Kampong nog gaan voor de eretreffer. En die komt er ook. Dit is Lisa Gerritsen die de bal bezorgt bij Margo Zuidhof. En zij passeert Maddie Hinch. En zorgt voor de 4-1 eindstand. Maar SCAC wint afgetekend van Kampong met 4-1 dankzij 2 treffers van Maasakker. 1 van Zerbo en 1 van Fortuyn. Amsterdam heeft daar een moeizame start. De zaken weer goed voor elkaar. De thuisploeg won 5 van zijn laatste 6 duels. En het enige schrammetje dat Amsterdam in deze serie opliep was tegen Kampong. Dat met een 1-0 zegen uit het Wageningen vertrok. Dat is natuurlijk een resultaat waar Laren voor zou tekenen. Nou, de start is in ieder geval goed voor de ploeg uit het Gooi. Binnen 2 minuten is het Maxime Kerstolt die binnentipt naar een prima assist van Sophie Goorhuis die een goede eerste helft speelde bij Laren. Het antwoord van Amsterdam volgt snel. 5 minuten gespeeld en de 1-1 is een feit via Eva de Goede. Haar corner uiteraard aangeraakt, zoals u wellicht zag, weer de eerste uitloop. En keeper Bakker in het doel, daardoor kansloos. Danielle Bakker, zij stond vandaag onder de lat. Carlijn Adank, de vaste keus bij Laren, was ziek en daardoor de 16-jarige Bakker in het doel bij Laren. En ze kreeg genoeg te doen. Danielle Bakker, de A-junior tegen Amsterdam. Want deze actie van Amsterdam levert uiteindelijk een strafbal op. Bal nog in het gezicht van Bieke Wijmalen bij Laren. Voor strafballen meldt zich bij Amsterdam Eva de Goede. Klinisch raak gepusht door de international die morgen op het vliegtuig stapt naar de Champions Trophy. Naar China, waar zij met Oranje in actie komt. Dat geldt ook voor deze Marijn Veen.
Liefst 5 internationals herbergt de selectie van Amsterdam. Vlies Albers viel af voor het toernooi. Maakt hij wel de 3-1. Het gebeurt na 17 minuten. Een hele leuke, interessante eerste fase dus van de wedstrijd tussen Amsterdam en Laren. Die met een beetje mazzel de 3-1 van Albers. Maar niet alles lukte bij Amsterdam. Deze corner goed gepakt op de defensie van Laren. Amsterdam kreeg veel corners in de wedstrijd. Die leverde op een gegeven moment natuurlijk ook een treffer op. Hier een rebound van Marijn Veen. En de 4-1 komt op het bord te staan. De sleep komt tegen Fleur Kok aan. Verdedigster van Laren. Zij blijft liggen. En Veen ging door. En daardoor 4-1. Maar Laren laat nog van zich horen in dat tweede kwart. Die is duelle ketting. Met een prachtig moment. Maar geen treffer. Deze snelle aanvallen van Laren. Er komt nog wel een strafbal voor de bezoekers. Dat is actie van Galema. Willem Muizelaar achter de bal. En raak. Daardoor nog 4-2. En weer een heel klein beetje hoop voor Laren op een goed resultaat tegen Amsterdam. Dat eigenlijk gewoon kwalitatief veel beter is dan Laren. En dat blijkt vandaag ook. Kitty van Malen nog. Slotminuut van die eerste helft. De bal wordt uiteindelijk van de lijn gevist door de defensie van Laren. Zijn handen vol had aan de watervlugge aanvallers van Amsterdam. Die schitterend combinatiespel lieten zien bij Vlagen. De verdediging van Laren dus erg moeilijk maakte. Hier Kitty van Malen opnieuw. En een weergaloze goal. En een leuk dansje bovendien. Van Malen langs de defensie van Laren. En prachtig afgemaakt. Kan Bakker uiteraard niks meer doen. En 5-2. En nog een corner op de paal van Laurens Stam. Die wil natuurlijk ook wel haar goaltje meepikken. Maar die zesde treffer die bleef nog even uit. Verschoor met de voorzet. En de bal hier bij Marijn Veen. En dan is het wel 6-2. Laren had dan inmiddels in het laatste kwart de keeper gewisseld. Om nog alles op alles te zetten. Om het onderste uit de kant te halen. Maar het mocht niet baten. En bij 6-2 kwam de keeper er weer in. En Bakker kreeg ook nog de 7-2 om de oren van Eva de Goede. Laren krijgt een pak op de broek van Amsterdam. 7-2 in het Amsterdamse bos. 9 punten uit de laatste 3 duels. Dat doet maar weinig ploegen hurling na. Alleen Den Bosch en Oranje-Rood haalden ook het volle pond in de laatste 3 wedstrijden. En door die topreeks staat hurling weer in de middenmoot. Vandaag een goede start voor hurling tegen buurvrouw Pinoquet. Na 19 minuten is dit de 1-0. Een hele fraaie 1-0 moeten we wel zeggen. Dat is een corner van Gitte Michos. Nummer 7 van haar seizoen. Dat kan ze. Dat laat ze hier zien. Hurling momenteel dus 7e. En die zwakke start helemaal opgeklommen. En Pinoquet 1 plekje lager op de 8e plek van de ranglijst. Maar de ploegen doen dus weinig voor elkaar onder. En met name voor Pinoquet is dat knap. Pinoquet is de promovendus. We zouden het bijna vergeten. We staan zonder zorgen op die 8e plek. Een spannende wedstrijd vandaag in het Amsterdamse Bos. Beide ploegen deden niet al te veel voor elkaar onder. Die Pinoquet met malle façon. De lange bal de cirkel. En daar is Kari Stam. 2 weken geleden scoorde ze al tegen Huizen. En dat doet ze dus nu opnieuw. Met die vrije bal van Malle Fasson. Langs alles en iedereen. En heel attent gereageerd. Dat is nummer 2 van Pinoquet. Was ook gelijk het laatste wapenfeit uit de eerste helft. En dit zijn beelden uit de tweede helft. Met de ene standers op het bord. Krijgt Hurley een corner. Binnen 2 minuten na de pauze. En daar komt ze natuurlijk weer. Gitte Michos. De Pinoquet-defensie weet wat ze staat te wachten. Maar Michel slaat opnieuw toe en weer heel mooi. Ze kwam in de zomer van Huizen, Gitte Michels, om de corner van Hurley te versterken. En dat ze versterking is, dat blijkt wel met inmiddels 8 goals op de teller. Gaat Pinoquet uiteraard op zoek naar die gelijkmaker. Hier een merkwaardige tip in. Het helemaal gelukkig gedaan door de formatie van Hans Oost-Indie. Die vandaag overigens moest doen zonder Anna O'Flanagan. De clubtopscore goed voor 6 treffers de eerste. Heeft klachten aan de hamstring en daardoor miste zij deze laatste wedstrijd van 2018. Wel weer Kari Stam. Maar haar bal van de lijn geplukt door de defensie van Hurley. Hurley dat dus onder druk komt te staan in die tweede helft. Maar nog steeds een voorsprong heeft van 2-1. Dan krijgt Pinoquet weer een vrije bal rond de 23. En die zijn gevaarlijk, dat weten we. Het schot van Gaby Nens uit een vreemde hoek. Maar ze scoort wel de Australische. De bal wat fortuinlijk in het doel van Hurley.
Maar 12 minuten voor tijd is het gewoon 2-2. En Pinoquet wil door. Heeft de smaak te pakken in die tweede helft. Waarin het dus Hurley onder druk zet. Hier Nens met een voorzet. En die belandt voor de stip van Francis Westerberg. Helemaal vrij. Dolgelukkig met deze treffer. 9 minuten voor het einde. Hier die voorzet van Nens. En Westerberg wordt dan niet goed verdedigd door Hurley. Waardoor ze de 3-2 kan maken. Hurley krijgt het niet voor elkaar om een slotoffensief eruit te persen. De laatste kans voor de wedstrijd is van Pinoquet. Een goede redding hier van Wendela van Dedem. Op dit schot van Oma Fenne van de bezoekers. Maar die bezoekers gaan er wel met de punten vandoor. Pinoquet wint de burenruzie in het Amsterdamse Bos. 3-2 voor de Steekneuzen. Huizen in het wit, dus op zoek naar de eerste overwinning op eigen veld. Dit is de beginfase van de wedstrijd. Sascha Olderaan wil daar op doel schieten, maar wordt daar gehinderd. En terecht dat Huizen daar een strafcorner voor krijgt. De eerste strafcorner van de wedstrijd. Het schot is van Eva den Hartog. De redding van de keeper van Bloemendaal. En de rebound prima verzorgd door Noah van Leer. En zo neemt Huizen na 13 minuten een 1-0 voorsprong. Dankzij deze attente tip-in van Noah van Leer. Dan aan de andere kant een strafcorner voor Bloemendaal. De push van Melle Spruit gaat net naast het doel van keepster Van den Ende. Levert wel een lange corner op, maar die levert uiteindelijk voor Bloemendaal niets op. Dan hier Mirte van Kesteren met een goede actie. Bal bij Sophie Slatman. Geeft de bal voor. Goede redding daar van keepster Van den Ende. Die behoedt haar ploeg voor de gelijkmaker. Huizen dat dus nog niet won. Wel 3 keer gelijk speelde dit seizoen tegen Bloemendaal, Groningen en HDM. Krijgt in de tweede helft een strafcorner. Het is een variant via de stick van Sascha Olderaan. Gaat die bal erin. Zo is het 5 minuten in de tweede helft. Is het 2-0 voor Huizen. En dan moet Bloemendaal iets doen natuurlijk. De ploeg van coach Teun de Nooijer won slechts 1 keer dit seizoen. En wel van Groningen. De eerste wedstrijd dit seizoen eindigde in Bloemendaal in een 1-1 gelijkspel. Hier is een goede redding daar van keepster Van den Ende. Die voorkomt de 2-1. Maar Bloemendaal gaat door op jacht naar de aansluitingstreffer. Dit is Van Kesteren met een goede beweging. En dan is het van dichtbij Nina Reina die een kwartier voor tijd de 2-1 scoort. En dan heeft Bloemendaal natuurlijk haast. Hier nog een keer die prima turn van Kesteren en het intikken van Reina. Dan aan de andere kant weer Huizen met Olderaan en een kans. Maar goede redding daar van Lisa Lejeune. Die voorkomt dat die bal op doel kwam. De bal van Tamara Gruter. In de slotfase. Dit moment. Heel Bloemendaal wil een strafcorner. Krijgt hem niet, want er wordt goed uitverdedigd door Huizen. En dan klinkt het eindsignaal. En wint Huizen voor het eerst dit seizoen een wedstrijd. En wel met 2-1 van Bloemendaal. En natuurlijk tevreden gezichten aan de kant van Huizen. Waar Groningen thuis zo matig draait, heeft HDM juist problemen in uitwedstrijden. De Haagse ploeg pakte maar 1 punt in zijn 5 uitduels. Dat was overigens wel een knap punt. Dat gebeurde uit bij Laren. Daar speelde HDM met 2-2 gelijk. Vandaag dus de reis naar het Hoge Noorden gemaakt. En met succes, want hier wordt het 1-0 voor HDM na 20 minuten. Hester van der Veld maakt hem. Duikt vrij op voor keeper Gunter van Groningen. Daardoor kinderlijk eenvoudig de 1-0 voor de nummer 9 van de competitie, HDM dus. En wie Groningen zegt, zegt Willemijn Bos natuurlijk. En naar voren komen de verdediger bezorgde bal bij het talent van Groningen, Noor Hakker. Daar schiet de bal over het doel van HDM. Groningen de onderliggende partij in de eerste helft. Groningen dus de hekkensluiter. HDM valt ook vies tegen dit seizoen. Pas 2 keer won de ploeg van Sonja Thoman. Dat gebeurde onder andere tegen Groningen in de eerste wedstrijd. In de return is HDM ook goed op weg, want hier wordt het 2-0. Tessa Beesma maakt hem. Dan zijn ze een van de talenten van de ploeg uit Den Haag. Keurig afgemaakt door deze Beesma. En daardoor 2-0. HDM dus op rozen in het Hoge Noorden. Die een kans op 3-0. Dat is het Imme van S die daar de mogelijkheid kreeg om de score te vergroten. Maar dat blijft Groningen nog even bespaard, want de tweede helft. Daar gaat HDM meer druk zetten. Dat is hier goed te zien. De Groningse verdediging krijgt het moeilijk. En levert uiteindelijk de bal hier ook in aan de rechterkant van het veld. HDM maar 2 punten voorsprong. Bloemendaal dat 10e staat. Dan is de punten heel erg goed gebruiken. Hier bijna de 3-0
Vee van der Elst, een van de beste spelers van HDM. Dat HDM dus de betere ploeg is, dat is geen verrassing, ook gezien de stand op de ranglijst. Maar HDM heeft zijn laatste drie potjes ook verloren. Groningen verloor zelfs zijn laatste vier wedstrijden. Beide ploegen weten dus niet wat winnen is de laatste tijd. Zware tijden dus voor hem. Julian Steen, de coach van Groningen, kijkt ons tegen een 2-0 achterstand aan. En het wordt hier erger door Pien van Nes. Zij maakt de 3-0 na 44 minuten. De sleepspecialist uit Den Haag, Pien van Nes, nummer 7 van haar seizoen. En haar derde raak corner. En ook in de tweede helft is HDM de betere. Het is heel erg simpel, het was alleen maar aanvallen voor de ploeg uit Den Haag. En Groningen moest zich beperken tot verdedigen. Er komt dus weinig aan toe om iets aan die forse achterstand te doen. HDM had dus weinig te stellen met Groningen, maar had toch wel een paar keer aan de stok met de arbitrage. Want daar was HDM het af en toe helemaal niet mee eens. Hier wordt eerst een vrije bal voor Groningen gegeven en uiteindelijk toch een strafcorner. In de tweede seizoen zelf is Sonja Thoman blijkbaar op te vragen als scheidsrechter. Haar team wint vandaag wel van Groningen met gemak. 3-0 wordt het voor HDM in het Hoge Noorden.